Welkom hier in New York City bij de eerste Jaap-vlog. En ik ben hier niet zomaar omdat hij wordt geïnaugureerd als de nieuwe chef-dirigent van het New York Philharmonic. En dat gaat hier achter mij gebeuren in het Lincoln Center. En ik ben heel blij dat we mogen volgen. Jaapmania. Jaapmania. We staan hier dus nu midden in het David Geffen Hall. Het gaat donderdag gebeuren. Vertel eventjes, wat staat er op het programma? De Sacre van Stravinsky. Dan hebben we het pianoconcert van Ravel. Met Trifonov. En we beginnen met een compleet nieuw stuk van Ashlyn Fury. Zij is een componist uit Amerika en ze heeft een heel experimenteel stuk geschreven. Waarbij je een totaal experience krijgt in de zaal. Zangers in de zaal, solisten in de zaal, op het podium. Het is een soort van voor het publiek, denk ik, een totaal ervaring. De New York Phil. Vertel eens eventjes, wat ga jij uitspoken met ze? De muziek van, laten we zeggen, de periode Mozart, Haydn, Bach. Dat is iets wat minder, zeg maar, bij ze een grote rol heeft gespeeld. De laatste, denk ik, 20 jaar. Ik denk dat dat een deel van de muziekhistorie is waar ik een verandering, of althans een verschillende bijdrage aan kan gaan leveren die zij nog niet goed kennen. Ik bedoel, ik ben natuurlijk opgevoed tegelijkertijd met het romantische repertoire. Ook met de oude muziekschool. En dan heb je het meer over de Harnoncourt en Frans. Een van jouw leermeesters? Ja, absoluut. Harnoncourt en Frans Brugge tijdperk. En ja, dat is een tijdperk wat ik heel bewust en met heel veel plezier heb meegemaakt. Dus om die periode te introduceren bij het orkest op een andere manier dan dat ze gewend zijn te spelen, is iets waar ik me enorm op verheug. Ja, op dat nieuwe orkestgeluid, daar verheug ik me natuurlijk ook enorm op. Maar er zijn meer dingen waar je op kan verheugen. Want aanstaande donderdag is natuurlijk het gala van Jaap. En daar heb je ze weer, die buttons. Ik heb natuurlijk wel een paar meegenomen. Jaapmania, lijkt me toch wel mooi om daar toch ook een steentje aan bij te dragen. Ik zie jullie donderdag bij het volgende vlog. Ga ik je een beetje meenemen in de sfeer. En even een cafeetje in om te kijken of die mensen happen. Dag!